ben zo kaal nu, hè. Gewoon zo van een stokje aan het hebben. En nu zo... Een tijdje geleden heeft onze cameraman een post gezet op onze Matrix pagina met de vraag van: Glenn gaat op pad met Danny, maar wat gaan we nu eigenlijk doen? Uiteindelijk hebben we jullie reacties bekeken en zijn we tot de conclusie gekomen dat een coaching een top idee was. Vandaag zijn we hier dus aan een kanaal en ik ga met de feeder vissen, een beetje uit mijn comfortzone. Danny, waar zijn we vandaag? We zijn vandaag hier aan het kanaal in 's-Hertogenbosch, genaamd de Dieze, waar ik Glenn uit zijn comfortzone ga trekken en hem proberen alle tips en tricks wijs te maken om een beetje deftig aan de waterkant te kunnen feederen. We gaan in de namiddag ook nog een kleine battle doen, dus hoe dat afloopt, dat zie je op het einde van de video. Machine! Dat was een chique bed, hè? Zo. Goed. Goed. Hangt hem? Ja toch? Net een chique beet gekregen. Dus ja, ik denk dat Danny mij een goede plaats heeft gekozen op het kanaal. Maar hetgeen dat ik me natuurlijk afvraag is, ik ga gewoon feederen en ja, ik gooi hem maar in op een lengte dat ik denk van oké, dat zal wel goed zijn. Maar hoe bepaal je nu exact die afstand of die plaats op dat kanaal om te weten van waar zit die vis? Wel Glenn, voor mij is het hier ook de eerste keer en zoals jullie kunnen zien vissen we hier net op een splitsing. Enerzijds hebben we hier het kanaal, anderzijds de Dieze. En de stroming die gaat eigenlijk in de zijtak. Dus het idee dat ik had om waar die vissen zouden kunnen zijn is net in de stroming, net niet in die stroming. Dus en dat hebben we deze morgen uitgepeild van waar die lijn zich juist bevindt. En het blijkt te zijn, we vissen nu op 38 meter. Daar zijn we begonnen en zoals jullie kunnen zien, de eerste vis is gevangen. Dus we gaan kijken of we nog meer kunnen, of Glenn er nog meer kan vangen. Bij die afstand toch nog even een kanttekening. Als je bepaald hebt waar je gaat vissen, welke afstand, is het natuurlijk wel belangrijk dat je nog even die bodem checkt. Dat je daar daadwerkelijk op die plaats die je gevonden hebt, dat je daar kan vissen, dat je daar een propere bodem hebt om te kunnen vissen. Oh, dat was boemen. Dat was de lijner. Dat was de lijner. Ah, ja, dat zag ik, maar dat was boemen niet dan. Ja, dat was de lijner. Dat was de lijner. Ja, maar boem boem is. Ik heb hem vast. Nee, rustig. Take it easy. Ik dacht, ja, hij hangt, maar dat was een lijner. Ik moet wel zeggen, in het begin had ik die handeling totaal niet. En Danny heeft mij een tip gegeven hoe dat ik mijn korf het best kan vullen door mijn onderlijn eigenlijk samen met mijn hengel vast te houden. En op die manier heb ik mijn linkerhand volledig vrij om hier perfect mijn korf te vullen. En dat werkt wel perfect, moet ik zeggen. Hopla. Ik gooi alleen altijd links van dat spelletje, hè. Ja, dat komt ook omdat je iets minder rechts mag wel. Ja. Allee, ik kreeg er nou wel een beet, maar het moet ietsjes naar daar zijn. Hè. Het feeder hangt wel goed vol met val, hè. Ja. Yes, doe me. Ik zou echt wachten altijd. Zieke beet. En bijvoorbeeld bij draaien, dan niet. Als je voelt dat dat iets grotere vis is, bijvoorbeeld, blijf je zo aan één stuk rustig draaien. Nee, of ga je regelmatig zo eens belangrijk is als je zeker die grote vissen eraan hebt, dat je goed pompt. Dus elke keer je feeder naar boven halen en draaien en terug naar beneden. En dan echt wel, als je echt merkt dat het een hele dikke vis is, de feeder het werk laten doen. Je vist vandaag met de Horizon 350 Slim, een ideale parabolische hengel. Ik wou net zeggen, heel soepel hengel. Ja, mooi die feeder te laten werken bij dikke vissen. Terug een klein skimmertje, denk ik. Ja. Oh, ik ben de teller vergeten te veranderen. Hè. Hopla.
Weer een mooi skimmertje. Op naar de volgende. Begin je het al leuk te vinden? Is eraf denk ik. Ik denk er niet aan. Te laat, je wordt te laat. Ah. Die pier is aangefret zijn. Ja. Allee. Zie. Hij is er mee gaan lopen. Ai. Te traag. Moet al lang. Jacka. Jacka. Die moeten komen. Big Bream. Big Bream. En klaar voor de volgende. Klein beetje meer naar rechts proberen te gooien. Maar dat is terug hetzelfde denk ik. Ja, dat is goed. Ja, op maar liggen. Een van de belangrijke zaken is ook, je kiest zo'n mikpunt. Je gaat naar rechter. Dan focussen wij op een mikpunt. En onder je voelen, van het moment dat de curve druk geeft op een feedertop, dan moet je gooien. Hoe heb ik Glenn deze sessie laten aanvangen? Wel, we hebben een drietal kleine korfjes voorgevoerd met wat geknipte wormen in het voer. Daar een klein beetje kasterzond. Dat hebben we door elkaar gemixt. Dat hebben we er eerst ingezet als start. En nu zijn we ondertussen bijna een uurtje aan het vissen. En nu doen we telkens in de korf wat wormen die we knippen in het voer. Daarbij wat kastjes. En naar gelang de vissen die we gaan vangen, worden straks dikke brasems. Of toch die skimmertjes, die kleinere platjes zoals we nu al een paar gevangen hebben. Dan kunnen we er eventueel nog wat maten bij doen om nog iets meer attractie in het water te krijgen op je stek. Zodat er nog meer van die skimmertjes willen langskomen misschien. Die lengte is beter hè? Ja. Dan kan ik zo. Dat is een stuk gras mee. Laat hem even op de grond. Uit op de grond. Laat de zakken eerst. Wat? Laat de zakken op de grond. Tok. Dan trek hem er even los. Een stuk gras mee even. Krijg ik mee. Ja, kijk. Ik zag er ergens een plant mee gaan. Ai. Dan moet ik terug wat aas erin doen. Hè. Voilà. Een beetje. En maaikjes geven er niet veel mee eigenlijk. Wat blieft? Maaikjes geven er niet. Nee, voorlopig niet. Nee. Dat is de volgende fase. Dus eigenlijk de hoofdzaak dat je in de meeste feeder situaties gebruikt is eigenlijk voor je kasterspieren. Het is ook omdat braasvisserij is. Nee, het is ook omdat het, ik verwacht toch wel dat we straks nog wat braasjes gaan vangen. Ja? Dan we die pieren in het voer knippen. Want anders, als we echt zeggen we moeten skimmers gaan vangen, dan zou ik dat nooit niet doen. Dan zou je meer durven zeggen van dan laat ik ze uitlekken hè, in de zeven. Hè. Ja. Oké. Yes, that's the spot. Dat was rechterop. Zeg Danny, ik ben nu met mijn feeder eigenlijk omhoog aan het vissen. Ik zag dat bij het uitpeilen in het begin dat je zowel links-rechts als deze positie aan het doen wordt. Waarom vissen we nu eigenlijk zo? Wel, Glenn, ik heb ervoor gekozen om de feeder toch een beetje omhoog te zetten. Omdat we toch best wel te maken hebben met de lijndruk die hier gecreëerd wordt. Ja. En als je je top gewoon standaard zou leggen, links of rechts, dan krijg je die enorme lijndruk op je top, waarbij je top helemaal gespannen staat. En dan is het veel moeilijker om die beten goed te kunnen zien. Dus... Maar op deze manier zie je de beten wel beter dan. Ja. Normaal, en hopelijk kunnen we straks nog een paar dikke vangen, dat je echt mooi die klappen op die top kunt zien. Yes. Het is echt wel die beet leren aanvoelen, denk ik. Waar is hem? Terug een baars. Mooie baars. Die komen er ook af en toe eens tussen, maar ik heb toch liever die dikke braasem straks. Glenn die heeft nu een paar baarsjes achter elkaar gevangen.
Vermoedelijk komen die toch op die geknipte wormen. We gaan een beetje van zoeken hoe die daar vanaf kunnen geraken. Daardoor zijn we geen wormen meer aan het knippen in het voer, enkel kasters. En we hebben ook kasters aan de haak, 3 kasters aan de haak gedaan. En kijken of we geen andere vissen kunnen aan het azen brengen. Wat je wel hebt met die kasters, dat is je krijgt maar meestal 1 kans om aan te slagen. Dus Glenn, wees vrij alert, want als je een beet krijgt, dan moet je hem hebben, want anders kan je inhalen, want dan zijn vermoedelijk je kasters eraf. Maar dan gaan we kijken. Die baarsjes die blijven er wel af precies. Ja. Oh, maar ik keek juist naar haar. Ja. Ik keek een seconde opzij. Hij hangt er niet aan, straf. Hij is eraf, denk ik. Ja, Dat hing er wel aan, hè? Ja, hing er aan, maar het wordt te laat. Maar ik keek juist naar haar. Weet ze zeggen. Ze trokken hem eraf. Zoals ik al vertelde, als je met kasters vist, dan moet je alert zijn. Want anders, als je mist, dan lege haak en geen vis. En de pech. Die leg ik nu. Dus aandachtig blijven kijken. Geen tijd om rond te zien. Best wel een stevige beet. Ja, dat trok. Maar dat is ook zo beten uit het niet, zo soms. Hè. Nee, zo toek. Hopla. Gooien, dat begint beter en beter te worden. Dat heb ik al lang gezien. Ja. Het is niet dat je zo 2 meter links of rechts gooit. Hè? Nee, het is goed, Nou, alert, hè? Yes. All eyes on the top. Pak het. Hela. Je moest niks zeggen nu, hè. Ik had hem gezien, hè. Ah ja. Met de kaster. Het is wel een soepel stokje, hè. Hopla. Kom op. Allee jong. Weer een baars. Ook de baarsen lussen de kasters. Maar we blijven volhouden. Eerst de baars eraf en dan komen die anderen wel terug. Het is wel een hele grote baars. Nee? Elke vis telt. Kan dat? Ja, dat zijn die tikken, hè. Dat zijn die tikken, maar dat zijn kleine vis, hè. Dat is wel kleine vis, denk ik. Mooi zien dat dan met dingen dan... Kijk, dus mooi aan, de verandering. Grote? Ja, dat... 2, 3, 4, 5. Dit is met 1. 2, 3, 4, 5. Wat heb ik al gezegd dat hem daar zat? Hey, heel mooi, alsjeblieft. Dat is een goede vis, denk ik. Ja. Ja. Zoals jullie kunnen zien, een beetje tactisch aangepast, zoals ik jullie vertelde met de wormen. En kijk wat er gebeurt. Ik vermoed de eerste mooie brasem die we vangen aan een made. Ik hoop dat het een brasem is.
Zolang het maar geen baars is, maar... En? Je mag kunnen zien. Ja, ja. Een slijmjurk. Een goeie. Nog geen hele dikke, maar toch al een goeie, hè. Oei, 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 oei. Slijmjurken, zie je. Kom on, vissen. Kijk. Daar wordt het bij. Dat is het enige wat ik niet mis aan die brazenvisserij. Die vetzakkerij. Glenn heeft nu ondertussen al een tijdje met Horizon Pro Slim 350 gevist. Maximumgewicht 40 gram. We blijven met 40-50 gram blijven ondertussen niet meer liggen, want de stroming is nog net iets harder geworden. Hier staat uiteraard onze nieuwe HDX Pro 4000 molen op. Voorzien van sinking bread, gevlochten lijn 800ste. We gaan nu met de 360 vissen, daar kunnen we iets zwaarder gewicht aan hangen. Dan gaan we naar 60 gram gaan en kijken of we dan ja, nog vis kunnen vangen. Nu hadden ze tegen mij gezegd, de timer, 5 minuten. Dat pakt nu in een wedstrijd, soms gaat het goed, soms gaat het minder goed. Op basis van wat verlengt je of verkort je die tijd meestal? Ja, dat hangt er een beetje vanaf. Meestal, als ik pre-bait, dan start ik meestal de wedstrijd met een timing van 5 minuten. Ja? Dus om de 5 minuten ingooien. Oké. Oh, ondertussen plooit hij weer mooi. Met een mooie vis aan de haak. Dan kijken wat er gebeurt. Krijg je reactie, krijg je geen reactie. Mocht het zo zijn dat er geen reactie gebeurt, dan ga ik eerst verlengen naar eventueel 8 minuten. Ja. Als er dan toch die vissen op de stek komen, ja, dan verkort het eventueel. En dan is eigenlijk de kunst om ervoor te zorgen dat je van vis naar vis kan vangen, zodanig dat je ja, niet meer moet timen, maar gewoon ja, de vis kan vangen die elke beet eigenlijk. Die bijt, hè, elke beet verzilveren. Hè. En als het minder goed gaat, dan begint je eigenlijk standaard op die 5 minuten. Ja, 5 minuten. Ja. Ja. Oké, top. Meestal ook het laatste uur, als het echt moeizaam is, dan durf ik wel eens 3 minuten vissen. Ja. Om toch echt nog activiteit op je stek te krijgen en zien dat er nog iets geforceerd kan worden. Oké. Goed om te weten. Ondertussen is Glenn al ver gevorderd met het ingooien, dat gaat bijna perfect. Vissen vangen, dat gaat ondertussen ook goed. Dus helaas, deze telt niet. Ik ben ondertussen ook gesetteld, een beetje verder door. En klaar voor een battle. Dan valt hij toch per ongeluk die net in, zeg. Hey Wim, oei, die net in. Ready to go. Set. Game on. Succes, hè. Geef mij een kansje, hè. Ja, ze rechtop, zeg. Hopla. Wat een blitstart. Maar ja, ik heb het voordeel dat het al gevoerd is, hè. Nu hopen dat het een brasem is. Oh, die gaat eraf. Jammer. Dat was te mooi om te beginnen. Kan gebeuren. Op naar de volgende. Mijn maat gaat op voorsprong komen, denk ik. Hij geeft mij geen kans. Een platje. Ja, zo'n. Er net in. Hebbes. Hopla, de eerste is gevangen. En nu doorgaan, hè.
Hier, en een lege haak. Zo gaat hij goed. Zo gaat hij goed. Ai, mijn clip is eraf, denk ik. Mijn clip is eraf, denk ik. Oei. Ja, mee is dat. 6, 7, 8. In de helft, hè? 8,5, hè? En 38, hè? Ik kan eens nadenken. Sabotage met de clip, zeg. Back in business. Snel, zeg. Kijk, waar? Nou, ligt nog wel hoog, hè? Hè? Hij ligt nog wel hoog. Niet toch op. Hier. Ook met zijn bek op, hè? Hij dacht dat het een dikke brem had. Allee jongen, ik heb die niet. Volgens mij stroomt het naar niet meer, Glenn. Nee? Het stroomt volgens mij niet meer. Hij kunt hem wel zo beleggen, denk ik. Voor je een beet had ik niet. Deze wel, hè. Ja, ja. Daar doe het voor ze. Scheppen die handel. Dikke brem, hopelijk. Oh. Sloeker. Meter. Misschien een foto pakken met ons met tweeën. Begin Glenn? Ja. Wacht hè. Oh! Ah. Zet het hier even zo net. Oh! Dan mag hem erin hè. Scheisse! Oh, geweldig. Kom on, hè. Allee, joh. Hopla. Hopla.
slijmjurk. Een slijmjurk. Dat is een goeie, hè. Deze. Die gaat eraf. Dat was een mooie. Je voelde ik goed, tok tok tok, maar... Zo hier, nou was ik van te juist kwaad. Daar heb ik hem, hè. Ja. Fini? Goed. Gedaan. Ja, voilà, hè. De klok gaat. We zijn alweer aan het einde gekomen van deze vissessie. Vandaag is nogmaals gebleken dat door aanpassingen van aas, haken en zaken die je in het voer brengt, meer maden, minder wormen, dat we alle soorten vis kunnen vangen. Glenn, ik hoop dat ik jou wat bijgebracht heb hier op het kanaal in Diezen. Voor de eerste keer met de feeder. Misschien moeten we het wel eens andersom doen ook een keertje. Ja, eerst sowieso een super leerrijke ervaring voor mij om met de feeder op het kanaal te vissen. Ik heb natuurlijk een goede leermeester gehad en enkele goede tips meegekregen die ik zeker zal gebruiken in de toekomst. En wie weet volgend jaar of binnenkort doen we dit nog eens over op een commercial en gaan we die dikke karpers te bazen. Ik ga akkoord. Tot de volgende keer. Tot de volgende.